Waar zijn wij op dit moment? U staat op dit moment in het dorpshuis in Harmelen. En dit is de keuken, dit is Vers. Vers is een organisatie die zeg maar laagdrempelig is voor mensen met een, onder andere met een uitkering en dat soort dingen. Nou, u ziet het, we draaien lunches uit en mensen zijn hier altijd welkom. En mag ik even onderbreken, dat laagdrempelig, wat bedoel je, dat de mensen die hier werken? Nou, ik leef zelf van een uitkering. Ik ben hier via het UWV terechtgekomen en om zelf wat te doen, want ik heb geen vaste inkomen, geen vaste baan. Maar ik wilde wel wat gaan doen en ik ben hier naar binnen gelopen en gewoon gaan kijken van wat kan ik hier gaan doen. Nou, vrijwilligerswerk en ik sta in de keuken. Nou, geweldig. En dat is leuk. En is dat nou elke dag lunchen? Je kan hier elke dag lunchen. Nou, niet op elke dag. Op de dinsdag en de woensdag en de vrijdag, als mijn collega die hier achter staat aanwezig is, kan er op die dagen geluncht worden. Wij proberen is ook om de oudere mensen een beetje meer hier naar het dorpshuis te krijgen. En lukt dat? Ja, soms wel, soms niet. Het is ook wel hoe je... Het is ook een beetje contact. Het is ook om de contact, maar het is ook de mensen eruit te trekken, uit de isolement, uit de sociale isolement te halen. Maar ook gewoon voor de gezelligheid. Het is ook voor de gezelligheid, is het ook gewoon leuk. Bent u de chef-kok van de Rotties? Van de Rotties alleen? Ik ben geen chef-kok. Ik weet het, was een grapje. Ik ben ook net als Barbara hier gekomen door gemeente Woerden, de afdeling Welzijn. Welzijn, WMO. Doordat ik een lange afstand heb tot de arbeidsmarkt. En doordat ben ik hier. En ik ben ook keukenmedewerker. Nou, hartstikke leuk. En dan is het een speciale dag dat u alles gaat doen. Nee, het is niet zo. We hebben de mogelijkheden hier om onze eigen menu een keertje uit te voeren. En dan heb ik ook een dagje gekozen. En die kwam op 24 november. Dat is een roti met kip. En noem maar op, al die groenten die bij hoort. En een eitje, noem maar op. Die ga je wereldberoemd maken, hè? Dat is de bedoeling, maar... Als het lukt, dan is het goed meegenomen. Maar, en hoe wil je het dan noemen? Het is gewoon, ik noem het de Antilliaanse roti. Want ik kom van Nederlandse Antillen. En vandaar heb ik die opleiding koks gedaan. En hier ook nog een herhaling. En dus ik geef die naam. Hoe jij? Ik loop hier stage op woensdag. Hier bij Vers. Ja. En... welke school zit je? Futura College in Woerden. En dit is het onderdeel omdat je welke opleiding volgt? Ja, ik wil kok worden. Dus, En van onder af aan beginnen? Ja, je moet ergens beginnen, ja. Is toch leuk, of niet? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ik zou hier wel elke dag willen lopen. En wat doe je? Ja, ik doe hier eigenlijk wat hun doen. Ik help met eten mee. Ik maak ook dingen. Ik doe de afwas. Ik maak schoon. Gewoon alles, bijna. En heb ik nog één iemand niet gesproken van het team. En volgens mij ben jij hier een beetje leidinggevende. Of niet een beetje, helemaal. Dat klopt. Ja. Ik run Vers hier in het dorpshuis. Maar ja, dat was niet anders mogelijk geweest dan met zo'n fantastisch team hier. Dat is toch heel bijzonder om met deze mensen gewoon dit allemaal voor elkaar te krijgen. Ja, en die heb je zelf bij elkaar gezocht? Nou, dat vind ik zo ontzettend leuk hier in Harmelen. Mensen komen spontaan aanlopen. Zeggen van, goh, nou, ik heb gehoord dat er wat nieuws is in het dorpshuis. En ik wil eigenlijk wel wat vrijwilligerswerk hier komen doen. Nou. En zo is mijn team hier ontstaan. Ja, ik vind het helemaal fantastisch. Ja. Wat super. Ja, zeker. En dat maakt ze allemaal zo enthousiast, hè? Ja, absoluut. Ze zijn verschrikkelijk gemotiveerd. En ja, door hun kan ik hier met Vers lunch serveren. Broodjes, taarten, koffie, thee.
Maar je doet ook nog wat bij het avondeten, toch? Ja, één keer in de zoveel tijd, één keer in de maand is het op dit moment. Ik wil het wat vaker doen, maar dan moet ik net eventjes wat meer uren hebben en zo. Serveren we eetje mee. Dan kunnen mensen mee eten voor €6,95. En ja, iedereen kan gewoon aanschuiven. Wel even van tevoren aanmelden, even reserveren natuurlijk. Ja, en verder werken we nou samen met het dorpshuis. En op de dagen dat ik er niet ben, dan zijn de vrijwilligers er van het dorpshuis. En zij zorgen dan ervoor dat er ook koffie en thee uitgeserveerd wordt en taart. En ja, zij zorgen ook ervoor dat er activiteiten dan gerund worden. Zoals de Franse les en een koor wat hier oefent. Een crea-middag die georganiseerd wordt. Dus het is in nauwe samenwerking met het dorpshuis allemaal. Goedemiddag dames. Mag ik even bij u aanschuiven? Ik wil even voor de horen hoe u het hier vindt. Heel gezellig. En lekker. En lekker. En lekker, ja. En we zijn er zo vaak al hier geweest. Ja. Gewoon met vriendinnen. En het is fantastisch. Is het uw stamrestaurant geworden bijna? Echt, kan je wel zeggen. Ja. En het eten smaakt u ook nog erg goed. Heel lekker. Ja. Ja, het is heel erg lekker, want het is zelf gebakken brood hier volgens mij. En nou, met een speciale touch met lekkere sausjes erbij, dus het smaakt heerlijk. Ja. Dus het is nog heel puur gezond ook. Denk het